Ik ben hier met de viering, ik zal geen viering noemen, maar een herdenking van de slavernijverleden. En precies, de MAP-fractie was een van die fracties die zaterdag rond de viering afwezig was. Sterker nog, MAP-statenlid Belize, in een artikel, ik even citeren, zegt, en ik citeer, Nederland wil Aruba voor altijd vastbinden onder hun koloniale autoriteit voor 916 miljoen. Daardoor heeft onze slavernijverleden ons geleerd dat de Nederlandse koloniale mentaliteit niet veranderd is. Als voorbeeld noemt hij Bonaire, die nu onder hedendaagse slavernij woont, onder Nederland. Kunt u deze stelling begrijpen en zich hierin vinden en dat het juist komt van een lid van een regerende partij? Nou, ik was blij om te zien dat bij die herdenking die hier op 1 juli plaatsvond, en toen was ik nog niet op het eiland, ik was al op de Bovinse eilanden, dat veel leden van de MAP-partij ook aanwezig waren, de premier en de minister van Financiën niet in de laatste plaats. Ik herken me niet in de woorden die hier worden gesproken. Ik ben heel erg gericht op samenwerken, op samen zorgen dat het in het Koninkrijk mensen op een fijne manier kunnen leven, samenwerken, zorgen dat ze in welvaart kunnen opgroeien, hun kinderen. Dus ik richt me heel erg op die samenwerking. En ik vind het belangrijk dat we daarin ook zakelijke afspraken maken. Net zoals een huwelijk is ook de samenwerking niet alleen een arrangement gebaseerd op vertrouwen, maar maken we ook zakelijke afspraken. Maar dat doen we om nogmaals gericht op samenwerking, gebaseerd op vertrouwen, met altijd het oogmerk het leven voor mensen op dit eiland beter maken. Als u zoiets hoort, stoort dit u als u zo'n uitlating hoort? Nou, ik heb het nog niet gelezen, dus ik heb er niet goed naar kunnen kijken. Maar nogmaals, ik ben heel erg gericht op die samenwerking. En ik hoop dat ik nog een keer met dit parlementslid zou kunnen spreken hierover. Want ik ben ervan overtuigd dat we samen het beste kunnen doen. En samenwerken het beste is om ook verder te komen voor iedereen die op dit eiland woont.